Jezus, lieve Vader, wij danken u voor dit mooie dag. Wij komen voor u om u te loven, om u te prijzen. Met alles wat we hebben, Vader. Wij vragen u deze morgen om ons bij te staan. Met alle woorden, daden, gedachten in ons doen en ons laten, Vader. Permitteer dat uw kinderen vandaag uw naam verheerlijken, honoreren en verheerlijken. Dank u wel voor alles in de Heere naam. Amen. Oké, vandaag gaan we door met de les. De laatste les was van farmaceuticas. Zoals ik voorheen heb gezegd, er zijn mensen die afhankelijk zijn van medicatie en dat kunnen wij niet veranderen. En ik moet mijn presentatie vandaag doen in het Nederlands. Sorry. Maar er staan dingen in het Antilliaans geschreven ook, dus. Ja, ik heb voor je opgestuurd. In de ochtend. Jennifer, het is een wonder dat ik nog een stuk heb begrepen van jouw sabbatschool van vorige week. Ja, het was helemaal in het Antilliaans. De groep was groter en die waren merendeels Antillianen dus. Vandaar. Vandaag hebben we een grotere Nederlandse groep. Ja. Er zijn mensen die afhankelijk zijn van medicatie. En dat in dit tijd moet heel veel studie, kundigheid nodig om van een leven zonder medicatie te gaan naar een leven van een leven met medicatie naar een leven zonder medicatie. Punt is, alles is te vinden in de natuur. Zoals God ons heeft gemaakt, heeft hij alles ook gemaakt die wij onze lichaam nodig hebben. Antidiuretica bijvoorbeeld. Wist je dat prei de werk van de antidiuretica in het lichaam van iemand 10 keer beter doet dan de antidiuretica zelf? En antidiuretica gebruiken ze meestal bij mensen met hoge bloeddruk of te hoge suikerspiegel of vochtretentie. Ja? En antidiuretica is bedoeld om dat moment de giftige vocht uit het lichaam te halen. Maar zoals ik zei, medicaties, antidiuretica. Ja. Wat is antidiuretica? Het is een stofnaam eigenlijk, het is een groepnaam. Daaronder vallen furosemide bijvoorbeeld. Daaronder valt Ares. Of die medicatie voor hoge bloeddruk. Ja? Metformine valt daar ook een beetje onder. Ja? Hun doel is dat op dat moment het gif die in het bloed zit, via de urineweg eruit te halen. Ja? Maar het is de grootste leugen in je lichaam. Medicatie is net de duivel in de bloedbaan van iemand. Hij liegt, hij breekt af en hij steelt. Dat is medicatie. Ja, in de menselijke lichaam. Maar ik weet dat er nu mensen zijn die niet zonder kunnen, omdat je al heel lang een ongehoorzame lifestyle heeft geleefd, moet je nu medicatie gebruiken om in leven te blijven. Ja? Maar reset kan altijd. Maar het is een keuze van iemand zelf. Want de reset van het lichaam, ja, gebeurt, hoe zeg je dat? Wij zijn gemaakt en geprogrammeerd, ons systeem, om zichzelf te genezen. Ja? Om zo'n lifestyle te hebben, om dat in je lichaam werkelijk te laten gebeuren, is er een discipline nodig van je kant. En daarom is het een keuze om te gehoorzamen de Heere in dit zin. We gaan nu even naar de drugs, alcohol en stimulanten. En hoe werkt het gebruik? Want de meeste mensen zeggen, oh, stop met roken. Waarom koop je de pak niet? Het is niet altijd zo voor iedereen. Ja? Er zijn mensen die te verslavend zijn. En die de wilskracht niet meer hebben om te stoppen. En ik laat zien waarom. Heb je? Slide 25. Daar moet je even beginnen. Klik op promesso zien en dan moet ik helemaal naar slide 25 gaan.
allereerste, om te stoppen met middelen die verslavend zijn. Oh, Steven. Is trust in God the meest important. Vertrouwen in de Heer. De Heer liefhebben. Het willen van een nieuw leven te hebben. Oh, ja. De stimulerende middelen die wij kennen is thee, koffie, cocaïne, nicotine, amfetamines, alcohol, suiker en vlees. En iemand vraagt aan mij, ha, vlees? Ja, vlees. Vlees is een verslavende middel. En ik ga zo straks erover praten. Amfetamine is een vorm van ADHD-medicatie, bijvoorbeeld. Ja? Kinderen met ADHD tegenwoordig krijgen amfetamine en belanden later in de TBS-kliniek. En men vraagt waarom. Geven de opvoeding de schuld. Maar amfetamine breekt meer dan men zichzelf realize how much. Steven, nog even bij. Nou, kijk, amfetamine is een stof die de dopamine en de dopamine, die andere tegengestelde van de dopamine is de... Alblieft? Nee, nog niet. Ik heb het wel hierin. Ik ben het een beetje... Ik zei al tegen Steve, ik begin oud te worden. De slide die heet is een hersentekening. Je mag je daar even beginnen. Ik had een andere begin, maar aan de hand van de vraag ga ik daaraan beginnen. Ja, een hersen. Het is een plaatje met 2 hersenen. Ja, de tweede plaatje. En serotonine pathways. Ja. Regulatie van de dopamine in de cel. Wat gebeurt in een kind met ADHD? Een kind met een ADHD is onrustig constant. Ja, omdat de copingmechanisme van dit kind als een trein gaat. Het gaat sneller dan zijn eigen denkvermogen en het gaat sneller dan zijn praatvermogen en doen. Ja, dat is een kind met een ADHD. Die kunnen 2 dingen tegelijk doen, maar die kunnen bijvoorbeeld niet op alle 2 dingen voldoende concentratie hebben. Ja? De dopamine is een hormoon die normaal in ons lichaam is. Ja? Wat gebeurt er wanneer op normale wijze de dopamine gemaakt wordt? Je hebt van de neurotransmitters, zijn ze in balans? Dan moeten we afvragen. Dit zijn de neurotransmitters. Die connoteren elkaar. Als jij bijvoorbeeld een houding hebt van elke ochtend je gezicht te wassen met koud water. De dag dat je dat niet doet, ga je je raar vinden in je lichaam. Want er is hier een storing ontstaan. Hetzelfde als verslaving. Als je wilt van de verslaving af, moet je hieraan eerst beginnen. Want een persoon met een verslaving heeft deze verkeer automatisch. En wanneer dit verkeer automatisch gaat, gaat de frontale cortex van de mens, waar jouw beslissingen zijn, keuzes, levens, vrolijkheid en van alles, zit in je frontale kwap, wordt geannuleerd. Hij werkt niet in dat systeem. Laten we zeggen, hé papa, JJ, een beetje stil zijn. Ja, wel stil. Kijk, je hebt hier je buik. Kijk, ga je maar in. Ja. Ja. Dus, zowel verslavende middelen als bepaalde voeding werken op dit beloningssysteem in de C-hersenskanaal op. De frontale cortexkanaal op. Wanneer men veel gezonder gaat eten, raakt dit systeem afgestompt. Men heeft dan steeds sterkere prikkels nodig om plezier te ervaren, wat de weg vermijdt voor drugs en alcohol. En dat is het probleem. Want wanneer
Het gebruik van drugs en alcohol gebeurt niet alleen bij problematieke problemen. Het begint bij een houding. Het begint bij een keuze. Het begint bij een vriend. Of het willen erbij horen. Het willen vrolijk zijn. Het willen... ik ben ook de, weet je, stoere meid in of de stoere jongen in dat circuit. Dus het gebeurt met één gedachte. Een gedachte naar verlangen van vrolijkheid. Het gevoel van liefde. Het gevoel van ik ben er ook. Ik ben een mens, etc. Zo begint het. Ja? Maar ik ga vanavond terug naar het begin. Nou, joh, Steven, dit moet je zelf voor mij doen, want dit is een beetje gehandicapt. Eerste slide nummer 26. Ik kom hier even terug op, ja? Slide 5, 26. Druk. So it's on. Yeah. Ja. But from here to where the receptor is too far, usually. Ja. Yes. Ja. Verslaving, oftewel het gebruiken van stimulerende middels, brengt heel veel schade met zich mee. De eerste is het vernietigen van de tempel. 1 Korintiërs 6, 19. De doel, door verslaving aan stoffen die het lichaam vergiftigen, zoals nicotine, alcoholmisbruik of harddrugs, probeert Satan dit heilige bouwwerk te onteren en voortijdig te vernietigen. Het doel is ziekte, aftakkeling en uiteindelijk de dood. Ja, ik heb heel veel mensen gekend, vrienden, die aan drugsverslaving dood zijn gegaan. En het is pijnlijk. 2, de beroving van vrije wil. Het is gewoon een slavernij. Je wilt stoppen, maar je kan niet stoppen. Je zegt vandaag ga ik niet gebruiken. Over een paar uur beland je op de vloer. Je huilt, je smeekt. Je botten begint over een paar uren, ja, 5 uur na eerste verslavingsontwenningsfase. Want het begint niet als ik nu heb gestopt. Ja, het gaat een tijdje overheen. En de tijdje die jij overheen gaat, na 3 dagen bijvoorbeeld, gaat het lichaam naar schreeuwen. Het lichaam wil het. Handen gaan shaken, je gaat zweten. Je kan niet meer helder nadenken. Ja? En dan ben je een soort slaaf. Want niet jij hebt controle, zoals ik heb heel veel mensen horen zeggen. Oh, ik kan niet. Dit gaat mij niet onder controle nemen. Ik kan het, ik ben de baas, niet hij, maar het is niet waar. Hij is de baas over jou. De drugs, de alcoholgebruik, de sigaretten, hun zijn de baas over jou. Jij bent niet de baas over jezelf. God heeft de mens geschapen met een vrije wil. Verslaving is een essentie en vorm van slavernij. Het doel van Satan wil dat de mens niet langer vrij is om voor God te kiezen, maar slaaf wordt van een chemische stof. Wanneer iemand verslaafd is, reageert de stof over zijn gedachten, keuzes en prioriteiten in plaats van de persoon zelf of de Heilige Geest. En dat is de jammer van de verhaal. Voor zo iemand heel veel gebed, maar alleen gebed gaat niet helpen. Ja? Ay, otra vez la pega. Ja. Verslaving verbreekt relaties. Het isoleert iemand. Want op het moment dat iemand beseft, heb ik onder controle, schaamte is het eerste ding die naar voren komt. Hoe ben ik zo ver gekomen? Hoe is het dat ik van een man of een vrouw of een meisje zo was en eens zo ben beland? Het is een, hoe zeg je dat? Het is een moment dat je de ware feiten onderaan gaat. En het eerste gevoel is schaamte. Maar je moet je nooit schamen als je een verslaving hebt.
Want hoe meer je schaamt, hoe minder je ervan afkomt. Hoe meer je mensen afstoot, hoe minder je ervan af gaat komen. Ja, helaas. Je gaat het in geheim gebruiken. En wanneer je het in een geheim gebruikt, heb je van alle trucjes, alle mondwash, alle kauwgum, alle snoepjes. Die ken je alles. Geur voor je huis, voor je kleren, van alles. Dus je verzint van alles. Ja? Maar je komt er nooit meer vanaf. En het moment gaat wel komen dat na schuilen, als het zover komt, het mens zelf, die heeft hele perekoenis. Hoe zeg je dat in het Nederlands? Hoe heet het perekoenis? Nee, de schaamte is weg. Of je accepteert me hoe ik ben, of ga weg jij. Dus het switch. Want iemand kan niet, kijk, hoe meer je leeft met schuldgevoel, hoe meer je gaat roken, hoe meer je gaat drinken, hoe meer je drugs gaat gebruiken. Ja? Iemand die dit probleem heeft, die komt niet van de dag naar je kan maanden of jaren eroverheen, maar er komt een moment dat je terugvalt als je niet alles kent of alle trucjes kent van het niet-verslavingsgedrag. Daar gaan we vandaag ook over leren. Ja? Zoals jullie hebben gelezen, de doel, Satan is de aanklager. Die blijft zeggen tegen jou in je hoofd, kijk, je bakt er niks van, want je hebt een verslaving. Je bent niet zo sterk, et cetera, et cetera. En in plaats van dat je eruit komt, val je er meer onder. Verbreek de relatie om je heen. Johannes 10:10. Weten jullie nog wat dit vers zegt? De duivel komt om te stelen en te roven. Ja, dus de verslaving is net een demon. Ja, de verslaafde zoekt troost. Kijk, luister dit goed. Een verslaafde persoon, dit zoekt hij. Troost, vrede, kracht in een middel. Ja? Omdat ergens heeft hij dit gemist. Ja? In plaats van bij de schepper, en dit is niet een probleem die je met de sigaret weggooien oplost. Of de drugs weggooien oplost. Amen. Dit is een probleem van mentale welbevinding. Wat zijn de wonden? Wat zijn de zwaarte van de dingen die jou hebben gebeurd? Dat je over bent geslagen naar het gebruiken van drugs of alcohol. Om de troost, de vrede en de kracht te hebben. En dat is de ware ziekte. Ja? Satan probeert de mens te laten geloven dat een chemische stof hem kan geven wat alleen God kan bieden. Niet eens je moeder, niet je vader, niet je vrienden, niet je echtgenoot, niet je kinderen. Alleen God kan dit. Ja? Zo, ik heb een keer een documentaire gezien van een meisje die was zwaar verslaafd. En de ouders die hielden heel veel van haar. Maar in haar opvoeding bijvoorbeeld heeft ze heel veel liefde gehad. Heel veel aandacht. Ja? En dit is de andere kant van verwaarlozing. Want je kan ook te veel geven of helemaal niet. En in allebei de gevallen kan het kind hierin belanden. Is raar, hè? Dus in God, daarom alleen God kan dit. Hij kent de balans. Hij weet de weg. En hij kent het persoon. Ja, en soms kent hij de wonden die jij niet eens kent in jezelf. Next. En dit is een beetje les om iemand met een verslaving te behandelen, ja? Wat zegt de Council for the Churches, hoofdstuk 16. Het gebruik van medicijnen, een praktijk, en daarom pak ik weer wat ik laatst heb gedaan, gepresenteerd, de farmaceutica wereld. Wisten jullie dat achter de farmaceutische wereld heb je heel veel bedrijven? Ja, toch? Weet je wie de eindbeslisser is van al die bedrijven? Bijvoorbeeld de FDA, die wordt begeleid door de gouverneur, of laten we zeggen
De gouvernement van Mexico. Geef een voorbeeld van Mexico. Dus je gaat vanuit de mensen die in het parlement zitten van Mexico, die handelen de farmaceutische industrie. Is niet waar. In dat parlement zit een vrouw die heet Rose Lahea. Zij is de eindbeslisser over de bedrijf van farmaca in Mexico en de omgeving. Ja, want het is per werelddeel, toch? Maar wie zit achter haar, denken jullie? Ze is gekozen door de Vaticaan. Dus als de Vaticaan, niet alleen maar zij, die andere bedrijven, Johnson & Johnson, die is er ook bij. En je hebt die, ik ben de naam even kwijt, van Amerika. Ik ben het even kwijt, ja. Al die mensen die daar zogenaamd de baas zijn of de eindbeslisser zijn allemaal gekozen door de Vaticaan. En nog een ander punt. De Vaticaan heeft de grootste markt van farmaceutica ever door de hele wereld. Hun zijn dus eindsupplementen, hoe zeg je dat? Nemen de eindbeslisser. Ja, en van hun af komen de medicaties, stoffen. Die gaan naar Amerika, die gaan naar Nederland, die gaan naar overal. Dus dat is de eindweg. Als je het helemaal zoekt, daar begint het. Daarom had het Vaticaan een munt uitgegeven waar ook een prik gegeven werd. Een prik Heb je gegeven. gezien? Ja, daarom ook. En weten jullie wat het ook is? In dat, de Vaticaan, de Rome is zo klein. Klein. Maar hun hebben de macht en de beslissingrijk over alles in de wereld. En zelfs de farmaceutische wereld. Dus dan weet je dat. Even terug naar Council for the Churches, hoofdstuk 6. Het gebruiken van medicijnen en praktijk die de basis legt voor enorme hoeveelheid ziekte en nog veel ernstiger kwalen, is het ongeremd gebruik van giftige medicijnen. Wanneer mensen ziek worden, nemen velen niet de moeite om de oorzaak van hun ziekte te achterhalen. Hun voornaamste zorg is om van de pijn en het ongemak af te komen. Door het gebruik van de giftige medicijnen veroorzaken veel levenslange ziekten en gaan er veel levens verloren die gered hadden kunnen worden door natuurlijke geneeswijzen. Ik geef een voorbeeld, suikerziekte. Diabetes type 2 is te genezen met natuurlijke medicatie. Ik ben er zelf testimonie van. Ja? Type 2. Wat is met mij gebeurd? Ik had eerst type 2, want ik had overgewicht. Ik ben gezonder gaan eten. Ik ben gaan afvallen. Eerst zei de dokter, oh je hoeft geen 1000 milligram meer, maar 500 milligram. Ik ben van 1000 naar 500 gegaan. Ik ging verder zoeken. Ik ging even zoeken welke medicatie kan metformine verplaatsen. Dus ik begon elke ochtend een theelepel kaneel met yoghurt, kokosyoghurt te mengen en als medicaties te geven. Op een gegeven moment zei de dokter, je hoeft dit medicatie niet meer, want je bloedspiegel is te mooi. Ik pak dit van je af, want ik kreeg ook nog diarree, etc. Dat is een teken van als de medicatie te hoog is voor je bloedband. Ja? Na een tijdje, heel mooi eten, alles gaat goed. Maar toen viel ik flauw. Ga ik naar de dokter, ga ik naar de ziekenhuis. De dokter zegt tegen mij, je lijdt aan te lage bloedsuiker. Dus nu heb ik het zodanig gedraaid dat ik nu glucomine moet gebruiken omdat mijn suiker te laag is. Ja, soms gaat die -1 of 2, etc. En dat is een beetje gevaarlijk. Ja, daar kan je ook een herseninfarct van krijgen. Dus toen zei de dokter tegen mij, nou meisje, met jou weet ik het niet. Je hebt het heel mooi gedaan, maar nu heb je het te gedaan. Wat heb ik gemist? Balans in mijn levenskeuzes. Omdat het zo goed ging, omdat het zo goed ging, ging ik ijverig eraan werken. Maar er moet een balans zijn. Want anders heb je een probleem. Je moet ook
Ik ging ook sommige fruit niet eten omdat ze te veel suiker bevielen. Terwijl ik dat gewoon moest eten. Ja? Misschien is het omdat je verwend bent met die vorige medicijn. Je hebt de ene mee gestopt om te gebruiken. Ja. Maar die andere heeft schade geleverd op mijn leven. En waardoor die metformine schade heeft geleverd op mijn leven, heb ik nu die andere probleem. Ja, om te vervangen. Ja. En dan heb ik die spuitje om dat te vervangen. Sommige mensen die zitten op 22 eenheden. Ja, maar ik zit op 4 eenheden. 4 eenheden per dag. Omdat ik het pas met natuurlijke medicaties en medicijnen. Ik kreeg eerst 16 eenheden. Van 16 ben ik naar 10 gegaan. Van 10, 8 en nu zit ik op 4. Dus ik bid dat ik het weer kan terugdraaien, dat stukje. En dat ik echt een balans kan creëren in mijn gezondheid. Rust is zeer van belang als jij je lichaam wilt restarten. Als je hoge bloeddruk hebt gehad of suiker, wil je dat vanaf. Rust is echt van belang. Want zonder rust komt de giftige stoffen ook niet eruit. Ik lees even nog deze stukken. De gifstoffen is van zogenaamde geneesmiddelen gecreëerd. Gewoontes en verlangens die zowel ziel als lichaam ten gronde richt. Veel van de populaire wondermiddelen, zogenaamd patente geneesmiddelen en zelfs sommige medicijnen die door artsen wordt voorgeschreven, dragen bij aan de basis van de alcoholverslaving, de opiumverslaving en de morfineverslaving. Dus iemand krijgt een medicatie voor een bepaalde ziekte, maar verder komt eruit met een verslaving. Ja? Pijnmedicaties bijvoorbeeld. Kan je heel snel aan verslaafd raken. Vooral als je ervan lekker gaat slapen. Ja. Even kijken. Zeg nou medicatie zoals, even kijken. Basis voor de alcohol. Ja. Die zo'n vreselijke vloek voor de samenleving vormen. Medicatie zoals die over het algemeen wordt toegepast is een vloek. Laat u niet door anderen voorschrijven. Gebruik, en hiermee zeg ik niet van, je gaat vandaag naar huis, je gooit je medicaties weg, omdat het een vloek is. Nee, je bent ongehoorzaam, we moeten dit realiseren. Je bent ongehoorzaam geweest naar de wet van gezondheid van de Heer. Je hebt schade geleverd in het lichaam, in de tempel van de Heer. Nu heb je medicaties nodig om terug te kunnen draaien naar het persoon die eigenlijk gecreëerd is door God. Dus in die periode is discipline, nieuwe karakter, transformatie van persoon, andere keuzes en laten we zeggen, Gods geneeskundige wijze omarmen. Ja? Dus het duurt een tijd voordat je weer daar kan zijn. Ja? Medicatie zoals die over het algemeen worden toegepast is een vloek. Laat u niet door anderen voorschrijven, gebruik ze steeds minder en vertrouw meer op de hygiënische maatregelen. Dus als je van je medicatie ook af gaat gaan, is er een proces. Het is niet iets dat je zomaar doet. Er is een detoxperiode. Er is het trainen van fysieke lichaamsdingen. Opstaan, lopen, zonlicht, water, nutrition, de trust in God. Al die 8 dochters het is een levensstijl die je opnieuw gaat krijgen. Dus al die dochters, die moeten gepaard zijn van je karakter. Als je opstaat, dan weet je dat je... Als je wakker wordt, weet je dat je dan automatisch moet gaan doen om hier aan waar te maken. Natuur reageert op Gods geneeskundige. Zuivere lucht, zuivere water, voldoende beweging en een zuivere geweten. Degenen die volhardig thee, koffie en vlees consumeren, en dat is het grootste probleem van onze Adventistenkerk. Wij lezen het in de Bijbel
En veel gebruiken Leviticus 11, 9, 14 om de vleesgebruik, hoe zeg je dat? Te rechtvaardigen. Ja? Maar bij wetten horen regels. En bij de regels, als je de regels niet aangaat, wat doe je met de wet? Je overstrijdt het. Dus dat betekent vandaag, als ik naar de Jumbo ga en de Albertijn gaat en ik koop kip, ik ben aan het zondigen. Waarom? God zei, het beest moet. Hoe zeg je dat in het Nederlands? Je moet het zelf kria. Kria. Yeah. Kria. Ja, je moet het, de beest moet je zelf opvoeden. Dus, nee, andere woord in Nederlands. Hoe zeg je dat? Opvoeden. Groot brengen. Ja, je moet het groot brengen. Kijk hoe slim onze God is, hè? Zuster, als jij een kip groot brengt en over 3, 4 jaar ga je het slachten om te eten. Kan je dat? Even serieus, kan je dat? Je kan dat niet. Supermarkt en laat die thuis rustig blijven. Blijven. En dan ga je alsnog naar de supermarkt. Ja, je bent dus Kijk hoe slim onze God is geweest, hè? En dat is iets dat wij altijd lezen, hè? In Leviticus. We lezen dat altijd, volgens mij is het de eerste vers. Ja, kinderen worden ook boos. Je mag Ja. Ja. Dus, Ja. en daarna zegt God ook nog, je mag de bloed niet. Hij geeft richtlijnen hoe je het moet slachten. Hij geeft richtlijnen van dingen die voor het slachten moeten gebeuren. En tegenwoordig binnen Nederland, dat dingen die je moet doen voor het slachten van het beest, zijn verboden. Dus het vlees die je eet in de jumbo, is gewoon zondevlees. Vanuit de zonde. Ja? Want ik kan niet denken, en er zijn zoveel dingen over mij gezegd vanaf de dag dat ik dit zei. Maar het maakt mij niet uit, want ik zeg het nog een keer. In de Bijbel staat dat het beest niet eerst voordat hij geslacht wordt, geagiteerd, of de conditie van het beest, dat het niet angstig moet eruit zien, of wild moet eruit, rustig. En met 1 slag de nek afsnijden, zodat het bloed, dat gebeurt niet meer, dat is strafbaar, dit wereld. En het is niet alleen maar in Nederland, het is ook zo in Amerika, ja. Tegenwoordig moet je, als je een vleesboerderij hebt, en je maakt vlees, om te verkopen, moet je het beest hebben gesedeerd. Waar staat dat in de vers, in de Bijbel, dat ik vlees mag eten, of de beest moet doden, eerst sederen? Nergens. Nergens. Maar wat ze in de fabriek doen is erger dan dat jullie. Ja. Ja. En Op de lopende band van die En als je goed kijkt, de vervoer, de transport van de koe. Ja, die beesten hebben allemaal stress. En die beesten mag geen stress hebben volgens God. Ja. Want je krijgt het ook binnen. Ja, en dat krijg je ook binnen. Ja. Nee. Toen ik klein was, zag ik mijn moeder de kip zo draaien. De hoofd zo draaien? Ja, Nee. Mijn opa die zei tegen mij, je moet de bek houden, de nek achter elkaar en vra. Ja. En dat deed ik wel toen ik klein was. Ja. Ja, toen had mijn opa een kip gekocht, weet je. En hij kwam en zei, ik ga je vandaag leren hoe je zelf de kip moet slachten. En wat je moet doen. Dus die beesten kwam ik helemaal zo. En dan heet water overheen doen, want hij blijft een beetje rennen zonder Ja, kop, ja, toch? ja. Kip Dus, zonder kop. ja, kip, dus je moet achteraan, dan moet je heet water doen. En dan plukken, zeg. Ja. En dan op de vuur of de convo buiten, dan ga je het branden, zodat al die stekeltjes eruit komen. En dan komt het slachtgedeelte. En dan maken ze daar stoof van. Maar dat is een trauma geweest voor mij van tot de dag van vandaag. En daarom zeggen mensen, oh daarom eet je geen vlees. Maar het is niet waar, want ik at vlees. Toen ik net met mijn man was, mijn man die wist niet van bonen en sla. En ja, hij kwam, hij zegt, ja, ik voel me net een beest als ik elke dag zo gezond moet eten. Dus konijn, ja, dus ik begin te leren hoe ik vlees moest bakken, etc. Maar in die tijd was ik niet bij stilgestaan op deze feiten, om eerlijk te zijn.
Als je vandaag, maakt niet uit welke soort vlees je op in een pan zet. En je zet geen olie erbij om het te bakken. Je ziet bloed en je ziet vet. Dus dat betekent dat het vlees dat nu in de winkel staat, is geen bijbelse vlees. Nee. Dus, ja? Oké, we gaan door. Nou, de hormonen ook bij. Ja, en de hormonen. Ja. Ja, medicaties. Next. Als u Bijbel. ik- Nog één slide. Waar? Ja, als je langs Kentucky rijdt, Mm. dan ruik je als van verte zo'n lekker geur. Ja. Dat is ook Ik kan niet meer. Hè? Ik kan niet meer. Ja, nee, Ja. ik ook niet. Al Precies. jaren eet ik in Kentucky. Maar ik bedoel, dat is een manier om die mensen Te trekken. Ja, Maar weet je, ik ruik dat niet meer goed. Ik ben er meer voor een misselijk van. Ja, ik word er gelijk misselijk van. ja. Ik kan me herinneren, volgens mij de eerste jaar nadat wij zijn gestopt met vlees. Mijn man kwam naar huis, want hij werkte in een grote winkelcentrum. Die mensen van die slagerij, zorg dat je daar niks gaat kopen. Ik dacht, ik ga daar niks kopen. Waarom? Dat stinkt! Dat stinkt! Hij zei, dat stinkt zo. Die vlees is bedorven. Dus toen ik in een winkelcentrum was, dat stond echt de hele gang. Maar waarom ruik ik dat vandaag en toen niet? Is omdat mijn lichaam nu schoon is. En ik zei tegen mijn man, dat is de geur wat men gaat ruiken van hoe echte vlees ruikt. En je eet het ook niet. En je Dus eet het. Je raakt gewend aan. En nou, tot mijn geluk wil hij geen vlees, omdat hij het nu kan ruiken. Ja. Dus dat is mooi. Amen, amen. Ja. Zelfs als hij zin in heeft, gaat hij het kopen. En dan staat hij stil. En dan ruikt, want we hebben nooit vlees gekocht van pakken. We gaan altijd naar de slager, naar halal. Mijn man was helemaal halal, want voor hem is dat wel Godvlees. Dus dat was de tweede stap van hem. De eerste stap, hij wilde niet, maar de tweede stap, ik ga halal vlees kopen, want dat is van God. Maar hij komt de halal bij de Turk binnen en hij rent weer eruit, want dan stinkt het. Ja. Maar, JJ. Nogmaals, want deze heb ik al, het geciteerde principe van onze menselijke lichaam is de tempel van de Heere God zijn, zegt de Bijbel. 2 is nuchterheid en zelfbeheersing. De Bijbel waarschuwt herhaalde keren tegen het verliezen van het controle over de eigen geest. 1 Petrus 5:8. Wees nuchter en waakzaam. Stimuleert middelen die perceptie van de werkelijkheid verandert of leidt tot roekeloze gedrag. Gaan tegen deze oproep tot nuchterheid zijn. Galaten 5:22, zelfbeheersing wordt genoemd als een vrucht van de Heilige Geest. Afhankelijkheid van een middel om te kunnen functioneren wordt gezien als een gebrek aan deze zelfbeheersing. Dus. En zelfbeheersing krijgen wij door de Heer te gaan gehoorzamen. Next. De waarschuwing dat de Bijbel ook geeft over medicatie is, zoals ik de laatste keer heb gezegd, dat het, de waarschuwing pharmakia is het Nieuwe Testament, geschreven in het Grieks, wordt het woord pharmakia gebruikt. Hoewel dit in moderne vertaling vaak wordt vertaald als tovenarij of hekserij, verwees het oorspronkelijk naar het gebruik van drugs en kruiden. Javian, op de stoel. En stil zijn. Ja. Gebruik van drugs en kruidenmengsels om occulte ervaringen op te wekken of de geest te beïnvloeden. De Bijbel veroordeelt het gebruik hiervan. Ja, in die tijd, mensen die willen in een trance gaan, kregen een drankje en dan gingen ze in die trance. Dus dan kan je zien dat de dingen van toen hetzelfde nu gebeuren, als zijn ze een beetje gemoderniseerd. Next. Oké. Zonde tegen Gods wet, het is afgoderij, afhankelijkheid en afgoderij. Je hebt geen andere goden voor mij. Drugsgebruik, verslavinggebruik betekent ik heb andere goden voor mij, want hun
leiden jouw geest. Hun zijn de baas over je beslissingen. En helaas is dat echt iets heel hard om te horen. De Bijbel leert dat een gelovige zich door niets moet laten beheersen behalve door God. In Korinthe 6:12, alles is mij toegestaan, maar niet alles is nuttig. Als ik maar ik zal mij door niets laten beheersen. Als iemand niet meer zonder een stimulerende middel kan, wordt het middel een soort afgod, die de plek van God inneemt. Next. Next. Je bent van 3 naar 4 gegaan. En dan gaan we naar... Nog één. Zie, nog één. Ja. Natuurlijk is er een uitzondering. De Bijbel geeft dit ook aan. En ik heb het heel mooi in het Nederlands een conclusie geschreven. Zodat ik het perfect zo lees. Zodat niemand mij verkeerd gaat snappen. De Bijbel is niet tegen verzachten van lijden. Ja, Spreuken 31:6. Geef sterke dranken aan hem die ondergaat. Dit suggereert dat stoffen die de geest beïnvloeden wel een plaats kunnen hebben in een medische context of bij een extreem lijden, mits het doel genezing of verlichting is en niet louter recreatief of vlucht uit de realiteit is. Wat wil ik hiermee zeggen? Als je te sterven ligt, iemand die te sterven ligt, je hebt heel veel pijn. Lichaam volledig pijn. Ja, het is een enorm pijn als je in een sterven ligt. En je hebt verschillende medicaties om iemand dit lijden te verzachten. En het is voor mijn geloof, dus als verpleegkundige, ja, had ik in het begin een beetje moeite mee om dit stuk te doen. Maar nadat ik dit vers heb gelezen, was het niet meer zo heftig voor mij om het te doen. Dormicum, ja? Het lijkt op euthanasie. Nee, euthanasie is wat anders. Euthanasie is ik breng jou tot dood. Het lijkt op die zin dat Ja. ik zeg. Ja, euthanasie is echt, ik leid je tot dood. Ja, ik ga je helpen jezelf te vermoorden. Dat is euthanasie. Maar hier, daarom zei ik ga de conclusie zo. Hier praat God over iemand zijn lijden, dus de pijn te verzachtigen. Ja? Dus er is daar een verschil in. En iemand die een euthanasie wilt, omdat hij bijvoorbeeld een geestelijke ziekte heeft, is niet iemand uit zijn lijden halen. Nee. Dus, ja. Maar iemand die te sterven ligt, die heeft heel veel pijn. Dormicum is een medicatie die wij combineren met morfine, om zo iemand de pijn te laten verzachten, zodat hij de proces van doodgaan zelf gaat. Dormicum en morfine, heel veel jaren is daar discussie over geweest. Bepaalde gehalte morfine in combinatie met dormicum inderdaad leidt tot dood. Ja? 1 milligram tot 1 milligram dormicum tegelijkertijd. Tegenwoordig is dat volgens mij een wet geworden ook nog. Ja? Die helpen de persoon de pijn te verminderen. En ja, dan gaat hij over 2 of 3 dagen dood. Ja? Conclusie, maar het wordt gegeven als de arts zegt, nou dit persoon gaat niet langer dan dit week, dan start het morfine en dormicum toediening. Ja? Conclusie, vanuit Bijbelse perspectief is het gebruiken van stimulerende middelen om harder te kunnen werken of om een high te krijgen, om uit problematische gedrag te komen, omdat het nuchterheid aantast en het lichaam, dus de tempel, kan schadigen. Medisch noodzakelijk gebruik onder toezicht wordt over het algemeen wel geaccepteerd. Ik kan moeilijk tegen familie gaan zeggen, nee, het is Gods wil om je moeder niet de pijn te verzachtigen terwijl ze aan het overlijden is. Dat is Jezus niet.
Dat is niet hoe ik Jezus ken. Ja? Sommige mensen gebruiken ook middelen om van hun realiteit weg te komen. Dat is niet het lijden verzachten. Die persoon moet naar de Heer toe. Dan wordt hij verzacht. Dus daar zit een verschil in. Next. Om een verslavende gedrag heb je ook triggers. En veel mensen weten niet dat er in voedsel en drank ook heel veel triggers zijn. Cafeïne, koffie en energiedrankjes. Voor veel mensen is is koffie een directe trigger. Als je koffie drinkt in de ochtend en je bent een roker, daarna wil je een sigaretje. Dat gaat gepaard. Ja. Absoluut. Ja? Ik kan me niet herinneren de dag dat ik dat niet heb gewild. Ja? Dus voor de nicotine. De stimulatie van cafeïne kan ook een nerveus gevoel geven dat mensen proberen te dempen met alcohol of met sigaretten. Ik kreeg altijd vroeger te horen hoe druk ik was en hoe nerveus ik altijd aan dingen doe. Dus ik dacht, roken zou me helpen, want er stond geschreven dat roken helpt met nervositeit. Nou, echt niet hoor, ik werd nog erger. Ja. Suikerrijke voedsel, ultraprocessed voedsel, chips, chocola. Ja, stelle suiker zorgen voor een piek in dopamine, gevolgd door een diepe dip. En die dip is de verleiding om naar andere stimulerende middelen, zoals drugs of nicotine, te grijpen, veel groter om dat high-gevoel terug te krijgen. Ja, mijn ding vroeger was glas cola, want ik hou niet van koffie, maar in cola zat ook cafeïne en in de ochtend cola en een sigaret. Ik kom naar binnen, 7 uur 's ochtends, ziekenhuis, iedereen vroeg, kijken wat er is gebeurd de nacht daarvoor. Dan, dus in die circuit dat ik was, met al die verpleegkundigen, toen ik daar kwam begon werken, rookte ik niet. Maar ik begon wel te roken daarna. Ja. En waarom? Ja? En het is niet hun schuld, maar een meenroker is net zo vitaal als een roker. Dus op een gegeven moment een sigaret aan je mond zetten wordt normale gang van zaken. Ja? En vooral als je erbij wilt horen. Want als enige donkere vrouw tussen al die Nederlandse vrouwen wilde ik me graag erbij horen. Om eerlijk te zijn, ik was zo jong, 21, dus ik wilde erbij horen. En ik merkte de groep die rookte, daar moest ik zijn, want ik wilde erbij horen. Ja. Dat ze dat zoveel doen om de verpleegkundige is eigenlijk verbazingwekkend, hè? Want ze zouden beter moeten Weten, ja. Maar nee hoor. Ik dank God dat ik niet andere dingen heb geproefd. Want in een ziekenhuis, je staat je mond van open. Hoeveel dingen worden gebruikt. Onder personeel. Ja. Dus ik ben blij dat het bij sigaretten weggebleven. Ja. Misschien door die werkstress van de werk ook. De stress van de werk, de nacht, de 10 uur in de operatiekamer staan, dat doet geen mens. Dat is geen menselijke werk. Ja. Meesten die daar de dienst draaien, die zijn cocaïnesnuivers of ik zei die naam net, niet metformine, morfine gebruikers. 1 milligram morfine in je dienst, je gaat zien, je gaat als een speer. Ja, je ziet ook wanneer het gebeurt bij hun. Ja. Je bent een dokter, je opereert iemand, maar je moet zo snel naar buiten gaan om een sigaretje te roken. Dat gaat toch niet? Ja, en als je de operatie binnenkomt, de kamer binnenkomt, moet je helemaal clean zijn. Yeah. Dus het is een hele gedoe om naar buiten te gaan, om naar binnen te komen. Yes, Ja? de operatie. Want je moet helemaal gewassen zijn. Yeah. Dus 1 milligram spuitje, die helpt je als een speer gaan. Yeah. Ja. Gewoon op de operatievloer, morfine is een medicatie tegen pijn. Dus het is daar. Kijk, nu hebben ze een opiatenreglement waar afgetekend moet worden door 2 personen. Dus nu kan het niet meer gebeuren als vroeger. Maar een paar jaar geleden was dat de gang van zaken. Ja? Als je een dealer was, wist je dat je bij de ziekenhuis moest staan, want dan krijg je veel te verdienen. Yeah. Zo was het. Het is net paracetamol.
Exactly. Alcohol als getaway. Oh, ik heb het een beetje warm. Ja. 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 Alcohol als getaway. Alcohol verlaagt de drempel in de hersenen. De prefrontale cortex. En dit is echt iets heel serieus. Want alcoholgebruikers later zijn ze dementiepatiënten bijna zeker of zeker. Ja? Lewy body is een dementie die bij mensen met een alcoholgebruik horen. Ja? Als je 65 begint het vergeetachtig te zijn, etc. En dan heb je echt een serieus probleem, want Lewy body is niet zoals dementie. Kijk, dementie is de moedernaam, of laten we zeggen van alles. Maar je hebt Alzheimer en je hebt Lewy body. En Lewy body, die gaat met als strapen. Stel je voor een kast, klerenkast met heel veel laden. Heel veel laden. Vandaag gaat deze la open. De herinneringen komen eruit. De persoon leeft daarnaar. Naar die herinneringen. Maar op een gegeven moment gaat die la weer dicht. En dan is die persoon weer bij. Dus Lewy body is iets dat gaat met 5 stapelen omhoog, 10 omlaag. 5 omhoog, 10 omlaag. In je geheugen. En het proces tot overlijding is langer dan bij Alzheimer. Ja? En het lijden daaraan is groter. Ja? Want de lever komt daar hierbij bij kijken. En een alcoholische lever, die geeft ook geen goede bloed, dus geen goede cellen. Dus dan gaat hij, oh Steven, iets is gebeurd. Oh. Hi John, boven bij weg. Prima, zo'n mis. Wacht even. Ja. Oké. Hier was hij toch? Ja. Oké, dan gaan we door. Ja. Oké, nou ga ik het even. Dit is een neurotransmitter. Ja, dit hebben we allemaal in onze hersenen. We hebben er miljoenen van. Ja? Maar elke heeft een doel. Elke draagt een herinnering. Elke draagt een gebeurtenis. Elke draagt een trauma. Ja? Deze neurotransmitters, deze eindvoetjes, die zijn bijvoorbeeld de geheugen van het lichaam. Laten we even dat zeggen. De geheugen van het lichaam. Als ik vandaag de beslissing heb genomen, ik zal niet meer suiker willen eten. Ja? En het hoort door deze transmissies. Ja? Hun gaan er alles aan doen dat hij hun die suiker gaat geven. Hij gaat er alles aan doen dat hij hier de beslissing neemt om de suiker te geven. Ja? Maar als ik zeg nee, dan gaat deze nee. Het is net een computer. En op een gegeven moment, wat gaat gebeuren? Deze die gaan wegvallen. Die gaan weg. En je krijgt nieuwe. Een nieuwe die zegt nee aan suiker. Een nieuwe die gaat zeggen nee aan alcoholgebruik. Een nieuwe die gaat nee zeggen. Dus je krijgt meer kracht. Maar je bent nog niet uit de water. Je bent nog niet safe. Het is dagelijkse iets. Net zoals de toewijding aan de Heer dagelijkse iets is. Ja, deze heb ik al verteld. Wanneer men veel ongezonder, die heb ik ook al verteld. Want wanneer ik iets wil doen, maar ik geef het hier niet wat hij wil, maar ik compenseer het met wat anders, dan gaat dit uiteinde niet weg. Je krijgt ook geen nieuwe. Hij wordt gewoon geshined. Je krijgt alleen maar wat extra codetjes erbij. Maar hij blijft hetzelfde. Want als ik weer koffie ga drinken, dan wil ik weer roken. Als ik weer, hoe heet dat ook alweer? Weet je, energiedrank. Energiedrank wekt heel veel dingen naar, heel veel drang naar drugs. Energiedrank. Ja? Als ik energiedrank drink, dan is mijn drang naar alcohol en drugs groter. Ja? Dus als ik het niet helemaal elimineert, dan heb ik een serieuze probleem. Amen. Ja? Dus het is of God, alles aan God geven of niet. Ja.
In ons lichaam hebben we normaal gesproken serotonine pathways en dopamine pathways. Dit heeft de functie, de dopamine pathways heeft de functie of motivation, pleasure, euphoria, dus hij geeft je, ja, je voelt je goed, motiveert. Motorische functie, fine-tunes, compilation, dus perseveration, dus perseverantia, coping mechanism, ja, die dingen krijg ik van mijn dopamine. De serotonine functie is de mood, de memory, sleep en cognitivity. Wat hebben deze twee met elkaar te maken? Als deze 30% draait, dan moet deze 70% draaien. En wat gebeurt er? Het raakt uit balans. En dat gebeurt bij een kind met ADHD. Een kind bij een DHD is dit zo hoog en dit zo laag. Ja? En het is een soort oorlog die dan in het kind gaat beginnen. Ja? En dan weet hij niet of hij moet zitten, lopen, staan. Maar niet uit, dan wordt hij helemaal roekeloze kind. Ja? En als je ze suiker gaat geven, dan worden ze nog erger. Maar dat is geen ADHD, hè. Dat is gewoon druk zijn. Maar een kind kan je ook of druk maken of rustig maken. Aan de hand van wat je hem of zij eten geeft. Dit is een hele gedoe. De hippocampus, hier de hormonen. Daar komen de serotonine, de dopamine aanmaak vandaan. We hebben hier in onze hersenen een limbic system. In de limbic system komt de nucleaire accumbens uit, de VAA, de RAF, noem maar op, veel dingen. Maar al deze dingen hebben te maken met de functie van het lichaam, maar met de geheugen van de functie van het lichaam. Dus wat jij doet, wordt hierin opgeslagen. Maar wat jij, de beslissing van hierin, als deze niet de beslisser is, dan gaat de limbic system de beslisser zijn. En wat gebeurt dan? De frontale cortex wordt geannuleerd en past zich aan de limbic system. Maar de kinderen van de Heer Jezus moeten vanuit hier leven, zodat hier beïnvloed wordt door de geest van de Heer. Dus net de tegenover. Het verstand moet regeren en niet de vleeselijke begeertes van het Amen. medische systeem. Ja, en zoals Paulus zegt, onze strijd is niet tegen de vlees, maar tegen de slechte geesten om ons heen. En een van de slechte geesten is het gebruik van alcohol, drugs en suikers. En vlees. Ja. Oh. Nou, ja. Oké, wat zegt de Bijbel hierover? Spreuken 23, 20, 21, hoewel de Bijbel geen specifieke lijst heeft van voedsel dat druk stimuleert, waarschuwt wel voor de vicieuze cirkels. Van onmatigheid behoort niet tot het drinken van wijn of tot het wraakzuchtige etters van vlees. De Bijbel koppelt overdaad in eten vaak direct aan overdaad in drinken. Het verlies van discipline op het ene vlak, dus eten, leidt vaak verlies van discipline op andere vlakken. Dus als ik vandaag mijn bord op mijn tafel niet volgens de schriften of volgens de dingen dat de Heer tegen mij zegt om te doen, aanpas, niks van mijn leven wordt aangepast. Ja? Zuster White zegt, dit is een cottage van haar. Transformation of character begins on your table. Oh, beautiful. Yes. Beautiful, yeah. Oké. Oké. Ik heb de vicieuze weer verkeerd geschreven. Sorry, als ik me een beetje nerveus voel, ga ik altijd mijn neus hier graven. Hoeveel much minutes? 10? Oké. Doorbreek het vicieuze cirkel. 1. Beslis en maak de keuze om te stoppen bewust vandaag. Ja? Maar dat is jouw keuze. Veel mensen denken, God moet mij dat geven. Nee. God heeft je een vrije wil gegeven. Jij beslist. Ja? En dat jij beslist dat je stopt, heeft nog niet mee te maken met het handelen. Hè? Het is een beslissing. Beslissing die je naar het gebed brengt.
Een beslissing die je met God erover gaat praten. Elke dag, elke minuut van de dag. En ik meen het, elke minuut van de verslaving breek je alleen maar om 24/7 met God te zijn. Because het is een demon attack. Het is geen grap. Ja. Bevorderen. Het is wel vaak zo dat in de stoppen met roken programma's, wat ik begrepen heb, dat mensen iedere keer weer luid moeten zeggen, ik heb besloten om te stoppen met roken. Ja. Dus dat vond ik wel opmerkelijk. Ja. Het is iets dat je elke dag moet tegen jezelf zeggen. Elke dag dezelfde gebed naar God. En het is niet één keer. Het is als de buurvrouw met een hele nieuwe pak voor je komt. Ja? En net, zeg maar, je komt van de keuken, je hebt een glas water. Oh Heer, help. Ik voel mijn handen trillen. Ik zweet, mijn keel is droog. God, help. En de bel gaat en de buurvrouw staat met het pak voor je. Hey, hier, ik had nog ik kom van België. Ik heb ze bijna voor niks gehaald, wil je? En dan daar moet je God hebben om nee te zeggen. En ook daar laat God soms staan en kijkt, wil je dit echt? Wil je echt dat ik jou hiermee help? Weet je, soms moeten wij ook dingen van onze kant laten zien. Ja? Complexe koolhydraten en eiwitten. Deze houden de bloedsuikerspiegel stabiel, waardoor de hunkering naar nicotine of alcohol afneemt. Dus, als ik goede koolhydraten en goede eiwitten ga eten, gaat dat mij ondersteunen om de hunkering te verminderen. Ja? Dus in de zin van, ik moet, dat. Ja? Hydratatie met water, en heel belangrijk, want in dit zin, water helpt om de giftige stoffen sneller af te voeren en de mentale helderheid te bewaren, wat essentieel is voor zelfbeheersing. Kortom, een dieet met veel suiker, cafeïne en zout creëert een lichamelijke onrust die vaak wordt opgelost met alcohol, roken of drugs gebruikt. Het vermijden van andere triggers is een belangrijke stap in het behouden van de nuchtere geest, waar de Bijbel over spreekt. Ja? Detox time, heb ik geschreven. Ochtend, 2 korrels Keltische zout met 2 glazen water. Waarom? En dit is iets dat wij allemaal standaard kunnen doen, hè. Want dit gaat jouw lichaam helpen de hele dag op goede balans gehydrateerd te blijven. Keltische zout is een mineraal, waardoor dat hoeveelheid mineraal in je bloed is wat je nodig hebt dagelijks om alles te krijgen. Javian, ja. Ontbijt van fruit, niet alle typen fruit, in het begin niet. Ja? Eerst de voeding tegen de trek en nicotine. Dit zijn de voeding. Havermout, volkoren, granen. Deze bevatten veel vezels en magnesium. Ze stabiliseren je bloedspiegel, wat cruciaal is, omdat een dip in je suikerspiegel vaak direct leidt tot een hunkering naar een sigaret. Groenten met veel vezels, wortels en selderij. Het kauwen op knapperige groenten bevredigt de orale fixatie. Dus het bevredigt dat een beetje. Maar het bevredigt het niet in de zin dat je daarna blijft eraan snaken. Want de groente en de fruit, God is zo slim, die hebben een smaak in de mond. Wanneer je het eet, die smaken naar iets. Dus wat doet de neurosysteem? Die slaat dat op. En dan in plaats dat je zin in hebt om dat te doen, dan heb je zin om kris te doen. Ja? God is echt goed, hè? Ja? Amen. Het kauwen op knapperige groenten bevredigt de orale fixatie, de behoefte om iets met de mond te doen, die rokers vaak hebben. Vitamine C, sinaasappels en kiwi. Daarom zijn er niet alle fruit. Sinaasappels en kiwi zijn heel rijk aan vitamine C. Een roker heeft een zeer tekort gehalte aan vitamine C. Het gebruiken van vitamine C maakt dat het sigaret vies gaat smaken in je mond. Ook nog. Roken breekt vitamine C af. Het herstel van deze
Voorraad helpt het lichaam sneller te ontgiftigen en vermindert de lichaamsstress. Stress is de grootste boosdoener van, of tenminste die van mij dan. Ja? Van iedereen heeft eentje, die van mij is stress. Te veel stress, dan heb ik zin. Dan krijg ik zin. Maar dat is wat ik mezelf door de jaren heen wijs heb gemaakt. Ja? Dat als ik rook, mijn hoofd wordt rustig. Ik blijf niet denken aan die problemen. Ik blijf niet denken. Dat is een neurosysteem die ik moest verbreken. Ja. Zonnebloempitten en pompoenpitten. Deze bevatten aminozuren die het aanmaak van dopamine stimuleren op een gezonde manier. Waardoor de leegte die nicotine achterlaat wordt opgevuld door deze pitten. Detoxdrank charcoal, 1 keer per week. Voor mensen die hebben heftige verleden. Als je jarenlang hebt gerookt, je kan niet, dan gaat hij. Begin met charcoal ook, met die 2 korrels en die 2 glazen water elke ochtend. Dat gaat je helpen de giftige stoffen die er in de lever zitten, eruit te krijgen. Dat is van belang. Want anders kan de lichaam niet, hoe doe je dat, ontwennen. Ja. Citroenwater verhouding. Als je citroenwater denkt, 30 milliliter water bij 2 citroen. 300 milliliter water bij 2 citroen. Dit door de hele dag heen drinken. Ja? Was het bloed van nicotinerestjes. Beste resultaat, citroen laten bevroren. Beste resultaat als je hiermee wil. Citroenen wassen. Deze laatste. Citroenen wassen, bevroren, in de blender zetten. Draaien met water, 300 milliliter water. In een zeefte ding. Zeefte en dat opdrinken. Waarom? De schil van de citroen bevat meer vitamine C dan de citroen binnen zelf. En dat schil heeft ook een soort bittere smaak. Die eigenlijk rokers lekker gaan vinden. Ja? Dat zure bittere smaak. Sorry? Ja, wel goed wassen die citroen. Dat wel. Ja. Is het beste. Ja. Ja. Ah. Ja. Ja. Drinken van zelfgemaakte sappen die rijk is aan potassium. Zoals grape, wortel, en grape. Ik praat niet over grape uit de winkel, hè. Ik praat uit gezonde, zelfgemaakte dingen. Ja, want anders wordt het alcohol in je systeem. Ja, wortel, pruimen, sinaasappels, kokosnoot en cranberry. Potassium, dat is toch ook als je van de schillen van de aardappel en zo. En Ja. maakt, heb je ook hetzelfde. Dus nu, als je iemand wil detoxen van drugs, aardappelschillen water is de beste. Die helpt. Want als iemand van drugs ontwent, is niet je moet eigenlijk echt een leer hierin hebben. Want hetgene kan overlijden als je niet de goede dingen handelt. Mensen die gebruiken ginkgo, die andere base bijvoorbeeld. Als je die mensen gaat detoxen, moet je weten van goede scholen. Want je begint niet met natuurlijke dingen. Je moet dit gif, dat gif, moet je tegengaan met gif. Want met ontwenningsfase van die drugs, of die heftige drugs, ja, hallucinaties, hersencellen, die gaan tekeer. Weet je, hartproblematiek. Jongeren, ik heb jongeren gezien die hartstilstand hebben gehad tijdens detox van harddrugs. Harddrugs is geen grap. En harddrugs is iets dat je beter niet moet beginnen ermee. Want het detoxen van harddrugs kan je dood betekenen als je het niet goed doet. Ja? En met harddrugs, potassium. Zou je dan meteen voor die rook klaar moeten hebben liggen om voor die rookproblemen? Ja, dat klopt. Want wat gebeurt er? De giftige stoffen van die drugs, hè, die maken een klont in het bloed van iemand. Ja, die gaan als een metaal aan elkaar plakken. En wat gebeurt er dan? Als het lichaam gaat ontwennen, er is een schade ontstaan. In dat schade heb je een kortocircuit. En dat maakt het dat als al die hormonen tekeer gaan, dat eigenlijk
het hypothalamus of hippocampus die de hart reguleert, verstoord raakt. En dan kan dat aansturingsmechanisme hier de signaal sturen van te stoppen. En dat is heftig. Ja? Dus iemand van harddrugs detoxen, moet je van goede huizen komen. Ja? Want anders, of ze nemen jou door de maling en doen ze het alsof ze goed aan het doen zijn, of ze gaan heel ziek worden. Geen groentesoep eten. Nee, die kunnen geen groentesoep eten. Nou, ik ben niet klaar, maar ik stop het vandaag hier. Ik heb nog meer. Eén is heel belangrijk. Als ik dit heel snel kan afmaken, alleen maar de grote lijnen. Alcoholgebruik, B-vitamines. Detoxen bij mensen met alcohol, focus op B-vitamines. Bananen, peulvruchten, gefermenteerde plantaardige producten zoals miso en zuurkool. Ja? Die helpen bij alcoholgebruik. Next, even snel, voedingsstoffen na drugsgebruik, omega-3 vetzuren, groene bladeren, spinazie, boerenkool. Paksoi ook. Ja, het liefst maak je een drankje, groene drankje als detox in de ochtend voor iemand na het proces van detoxen. Ja, na dat lange proces die 21 dagen duurt. Want bij drugs is het andere geval. Het duurt 21 dagen. De eerste. Tofu en tempeh. Deze plantaardige eiwitbronnen bevatten aminozuren, de bouwstenen van eiwitten, die goed zijn voor de reparatie van de cellen die door de drugsgebruik zijn aangegaan. De vierde, bij drugsgebruik, hydratatie, zeer van belang. Kruidenthee, gember en kamille. Ja, je ziet in een TBS-kliniek heb je heel veel kamille en gember staan. Ja, omdat mensen die daar binnenkomen, je krijgt de drugs niet. Dus die gaan slippen. En dit helpt meestal in de ochtend. Ruik je het ook. Ze maken graag die kamele-thee, kruidenthee. Ja, het drinken van kruidenthee kan een rustgevende effect hebben. Verlaagt de onrust tijdens afkikverschijnselen. Ja? Nou, dit stuk is wat anders, dus ik laat het tot hier. En vragen. Ik had net 2 minuten. Ja, mijn broer die koud is tabak. Die koudtabak. Ja. Ja. Slikt hij het ook? Doorslikt hij het? Geldt er echt hetzelfde voor of met het roken? Die afkik? Dat is nog erger eigenlijk. Het kauwen van tabak. Wacht even, ik ga je filmen, want dat stuurt hem op. Het kauwen van tabak, ja, beschadigt je hart, je lever en je nieren. Maar je pancreas gaan eraan. Het snelste. Kanker bij de pancreas is niet zo snel te vinden, waardoor als je eigenlijk gediagnosticeerd bent, ben je al te laat. De meeste mensen die tabak kauwen, is dat de risicogroep voor pancreaskanker. Ja? Het kauwen van tabak is ook een van de oorzaken tot Alzheimer. Ja? Het nicotinegehalte in die bloed. En het wordt niet eens gefilterd, hè? Het gaat direct. Ja, puur. Puur. Ja. Dus de schade die je lever is heftig. Ja. In de maag, in de slokdarm, in de lever en in de nieren vooral. Ja? Vroeger zag ik toen ik klein was, zag ik die oude mannen en vrouwen, die sigaret, niet buiten met die aas buiten gooien zo. Ze houden die aas binnen in de mond met vuur en alles. Alleen die vuur houden ze buiten. Mijn vader heeft dat een keer aan mij verteld, ja. Ja. En dat vonden ze stoer om te doen vroeger. Ja, terwijl tegenwoordig het roken van een pijp niet meer zo bekend is. Ja. Ja, maar ze hebben de pijp vervangen met, hoe heet die dingen, Jenny? Vape. Ja, vape. Ja. Ja. En shisha. Kinderen al aan. Ja. Nou, mijn dochter die heeft een hele ruzie op school gehad, want vriendengroep. En zij vindt het niet leuk als ik dat vertel.
Er was een heftige druk op haar, omdat ze niet meedeed wat hun deden. Dus wat gebeurde? Ze werd elke dag gepest. Dus een dag, ik merkte aan haar dat ze steeds in de kamer ging sluiten. Ze was bang om mij te vertellen, want ze zei, mama, als jij dat weet, jij gaat naar school en je slaat iedereen tekeer. Daar heeft ze wel gelijk in, want ik word een lion wanneer het betreft mijn kinderen. Dus toen ze dat tegen mij zei, ik ben niet naar de kinderen gegaan, maar ik ben wel naar de directrice. En ik heb de gemeente bijgeschakeld, want dat is een serieus probleem. Tot mijn verbazing, er is geen school binnen Den Haag die dit probleem niet heeft aangekaart aan de gemeente. Maar toch is het vapen gratis te koop gratis te koop voor kinderen. Ik bedoel, ze moeten er wel geld betalen, maar ze hoeven geen legitimatie voor bij te laten zien. Nee. En alle leeftijden mogen dan. Ja. Weet je, dus dan vraag ik me af, wat zijn we mee bezig? Zijn we de jeugd aan het bevorderen voor een betere toekomst, of zijn we ze juist Klaarmaken op de roken. klaarmaken voor de duivelse leger? Ja, maar Ja. als je goed kijkt, tegenwoordig roken die jongeren sneller dan vroeger. Want die vibe geeft je smaak. Smaak, ja. En na een tijd heb je geen smaak meer in die vibe. Dan ga je gewoon de sigaret roken. Kijk, ik heb een jongen gekend van 16, die is nu wel overleden. Hij was begonnen met blowen met zijn 12e. Omdat alles om zich heen was dat. Vader was drugsverkoper, moeder die zat in prostitutie. En kind die had nooit de aandacht van de ouders. Dus die is met hele vroegere leeftijd aan de drugs gaan zitten. En dan zit zo'n jochie voor je neus. Nou, eerste denk je aan je eigen kinderen. Tweede denk je, hoe kan ik je helpen? Want in zo'n situatie is het moeilijk om zo'n jongere eruit te halen. En waar ga ik je naartoe sturen? Wie gaat jou lief hebben zoals je ouders moesten jou lief hebben? Dus in dit wereldom zei ik, je kan alleen maar in God vertrouwen. Je kan hem niemand vertrouwen. En hij is uiteindelijk overleden aan een overdosis. En dan bij de begrafenis, want ik was gegaan, want dat was een beetje... ja, ik heb grote mond, klein haartje. Maar in ieder geval, ik ben gegaan daar naartoe. En ik zag ze huilen, die familie huilen. En ik dacht bij mezelf, waarom begonnen jullie niet te huilen? Het eerste keer dat jullie die jochie hebben gezien met dat in de mond. Weet je, waarom hebben jullie dan niks gedaan? Jullie hebben het gewoon gelaten, want jullie dachten, het komt wel goed. En het komt niet goed. Het voorbeeld speelt natuurlijk ook een hele grote rol. Ja. Want mijn vader was de jongste van 12 kinderen. En hij had 7 grotere broers. En heel veel daarvan rookten. Dus wat ging hij doen? Hij wilde erbij horen. Met 9 jaar begon hij te roken. Ja. Gelukkig is hij gestopt toen hij 16 was. Maar ik wil maar zeggen, ook voorbeeld speelt een hele gigantische rol voor kinderen om dat te gaan doen. Kijk, en ook de behandeling na een trauma. Wat ik heb gemerkt is, binnen Nederland geven ze soms heel snel bepaalde medicaties. Die jonge dames later laten lijden. Als je een trauma als verkrachting hebt beleefd, als jonge dame, en je behandelt deze jonge dame met medicatie om te slapen of om zich goed te gaan voelen. Dit zijn allemaal medicaties die later gebruik van drugs, alcohol en nicotine gaan wakker maken. Want deze medicaties bevatten die dingen. Dat zijn drugs. Dat is geen grap. En als je goed kijkt, als je vraagt naar zo iemand die zo'n, het heet een AMK-therapie of zo, zoiets heet het. Of KM nog wat therapie, ik weet die naam niet goed meer. Maar die zo'n therapie heeft, ze zijn nog steeds geëmotioneerd. Ze hebben nog steeds pijn van wat is gebeurd. Ze hebben nog steeds de herinnering. Ze zijn er nog steeds niet boven gekomen. Ja, omdat ze jullie Jezus mist. Ja. En alleen hij kan dat. Ja? Amen. Nou, dankjewel voor het meedoen. Yes? Oké, we pray. We gaan bidden, Javian. Onze lieve Vader in de hemel. Allereerste Vader, wij danken u dat u al uw wijsheid in uw woord hebt geplaatst, zodat wij weten hoe wij moeten leven en wat wij allemaal moeten doen, Vader. Vader, nu vragen wij u de kracht, de wijsheid en de genade voor een ander
of een meelevend vermogen voor een ander die in deze situatie zich bevindt. Help ons voor elkaar te bidden. Help ons om voor elkaar te zorgen, Vader. Help ons om anderen te helpen, dat ze niet meer slaven zijn van de duivel, maar vrij onder uw genade en uw provincie bevinden, Vader. Dank u wel voor uw liefde voor ons. En dit vragen wij niet omdat wij het verdienen, maar in de naam van de Heilige Geest en voor de meritos that you made on the cross of Calvary, we ask you this promise today. Thank you, dear Father, in Jezus' naam. Amen. Amen. Dit met Nederlands en Engels, die maakt mij gek.